gaat het? Hey, conta. Goedemorgen, bon dia. Goedemiddag, bon tardi. Goedenavond, bon noche. Ik ben goed, niet abo. Hey, yeah, iabo. Dank je, lo. Dank je. Graag gedaan, die nada. Mijn naam is Minombata. Hoe heet je, Konyamabo? Waar kom je vandaan? Die Undabota. Ik kom uit Curaçao. Mita bindi koso. Ik ben blij, mita contento. Ik ben moe, mita kansa. Ik voel me niet goed. Minota sinti mi bon. Kan ik je helpen, mi po you dabo? Kan je dat herhalen? Popo ripiti, ik begrijp het niet. Mi nota comprende,